Goedemorgen, het is de dag om te vertrekken en wij beginnen de dag met een yoghurtdrankje en wat eitjes, die zijn aan het koken. Bonjour! Nou mensen, we zijn weer in de stad. We zijn in de stad aangekomen om iets lekkers te eten. En dat lekkere wat wij gaan eten is waar de lange rij staat. En de lange rij staat er niet voor niks. En we zijn op tijd, want hij gaat om 9:30 open. En hoe laat is het nu? 9:40. Het is nu. Kijk, ik vind de rij nog wel mee van het hopelijk. Kijk, we zijn op tijd. We zijn op tijd. Hier komen we voor. Check die rij, check die rij. Te lang. Maar het lijkt wel alsof we op tijd zijn. Zo lijkt het wel. Kijk, we staan dus nu achter in de rij, maar wij moeten daar zijn, kijk, daar. Dus we moeten nog wel even wachten. Ik ben benieuwd hoe lang we moeten wachten. Hoe laat is het nu? Er is nu precies. Het is nu 9:30 en we gaan bijhouden hoe lang we in de rij moeten staan, totdat we bij de voordeur staan. We zijn een stukje verder en hier op dit bord staat er dat je de mogelijkheid hebt op ontbijt totdat het gewoon allemaal op is. Dus ik hoop dat we op tijd zijn, ik denk het wel. We zijn nog redelijk in de buurt, maar we moeten zigzag, hè? We moeten zigzag. Kijk, ik zal even uitzoomen weer. Wij staan nu hier. En dan is dit nog een rij en dan is dit ook een rij. Dus hij gaat zo. En dan kan je daar de winkel in, de bakkerij in. We zijn weer iets dichterbij. We staan nu echt in een rij met zo'n lint, weet je wel. Dus het voelt alsof we er bijna zijn. En er staat hier een beveiliger. Ja, natuurlijk staat er een beveiliger die je binnenlaat. Anders wordt het echt een heisa. Oké, nee. Het is geen beveiliger. Het is een security host. Die begeleidt je naar de deur. Zoals dit. Roept die mensen naar binnen. Of naar buiten. Maar check die croissant. Check die croissant. Dit wil je toch eten? Wij staan nu echt als eerst. We mogen gewoon naar binnen. Thank you, thank you, thank you. Thank you. We will enjoy, we will enjoy. Hi. Oh echt? Oh my god. Ben je serieus? Ja, ik heb gewoon heel lief gevraagd. Oh echt ook. We gaan naar boven. Ja? Oh mijn god, we gaan gewoon naar boven. Ik heb heel lief gevraagd. Oh, oké. Okay. De mogelijkheid om misschien lekker te zitten met z'n tweeën. Oh mijn god. Oké. Okay. Kan je even vertellen wat je hebt gedaan net? Ik deed echt alsof ik van heel ver kwam. Dat bent komen we ook. Ja, sorry. Thank you. Ik heb de jas aan. Ja, naar toilet. Waar is het toilet? Even naar het toilet. Ik ga jullie het toilet even laten zien. Want het toilet is echt geweldig als ik je zeg. Kijk hier. Handen wassen. En met een schone handdoek kan je je handen dan lekker afdrogen. Een mooie wastafel. Spiegeltje. Nou. Oh. Kijk, als je hier naar boven kijkt, dan zie ik mezelf gewoon. Dan het toilet. Hé, hier zit gewoon water in, hè? Hier zit water in. Kijk, ik ga op de knop drukken. En kijk wat er gebeurt. Gekke shit, hè?
gekke shit. Menu. Yeah. So just to let you know, this morning we don't have the breakfast menu because we can't make waffles. Okay. You can choose everything a la carte. Okay, thank you. We hebben hier een lemon theetje. Die gaan we nu even drinken. Santé. We zitten gewoon aan tafel, maar wij proberen dus online te bestellen, een tafel te reserveren. Maar wat kan je vertellen, wat heb je net gedaan? Wat heb je net gedaan? Nou, ik had, zeg maar, voordat we hierheen kwamen, toch? Ja. Heb ik geprobeerd te boeken, ja. Maar er was geen tafel. Ja. Helemaal niks. Ja. En toen straks dat we keken, was er tot en met augustus of zelfs ver daarna helemaal niks. Nee. Nee. Dus toen heb ik een mail gestuurd. Ik weet niet meer uit mijn hoofd wat ik zei van ja, we gaan op een huwelijksreis naar Parijs. Oh ja, klopt. Zou ik met mijn vrouw bij jullie willen een tafel kunnen boeken, reserveren. Ja. Om dan lekker te kunnen eten. Ja. Zo'n mailtje had ik opgesteld. Nou, geen reactie natuurlijk. Nee. Uiteraard, want ze hebben het zo druk. Dat zag je wel voor de deur. Nee, ze hebben het echt druk. Maar je kan hier gewoon zitten. Ja, geen reactie. Dus ik dacht eigenlijk van, weet je wat, ik vraag het zo meteen gewoon aan de deur. Staan. Ja. Als we dan aan de beurt zijn. Ja. Dus ik zei, is er een possibility to sit inside if there is place for two? Yes, of course, go upstairs. En daar zitten we hier gewoon. We zitten gewoon aan tafel. Dus hadden we echt niet. Als je hierheen gaat, ga niet boeken voor een tafel. Vraag het gewoon heel netjes aan de deur. Als je aan de beurt bent. We hebben wel een uur en een kwartier of een anderhalf uur hebben we gewacht. Ja, zeg maar echt anderhalf uur hebben we gewacht. Maar het is het wel waard, want we zitten uiteindelijk gewoon aan tafel. Kijk, dit stond niet op de planning dat we aan tafel zouden zitten, want we zouden hierna dan doorgaan naar de Eiffeltoren. Ja. Maar ja, dit is het wel waard. We zijn niet elke dag in Parijs, toch? Dus het is echt een heel mooi restaurant. Dit is hoe het eruit ziet vanaf onze kant dan. Beneden zal ik nog even filmen zometeen. Dit is ons tafeltje. Warretje. Mensen, kijk hoe smakelijk dit eruit ziet. Kijk die cappuccino. Die cappuccino is echt big. Die cappuccino, als je die cappuccino in het echt ziet, is die echt groot. Ik geloof je ook gewoon niet. Het ziet er ook echt spang uit. Dit is mijn latte macchiato. Pina chocolate. Maar kijk ook hoe luchtig het allemaal eruit. Ja, het is echt groot. En beeld zie je niet hoe groot het is. En dan hebben we hier nog een crème brûlée. En dan hebben we nog meer dingen besteld hoor. Dus dat komt zo meteen. We gaan dit nu even opeten. Ja, het snijdt ook zo luchtig erin. Mm. Kijk dan. Mensen, kijk. Wauw. Hier hebben we anderhalf uur voor gestaan. Kijk. Dat wil je. Dit wil je. We hebben nog nooit zo lang voor eten gestaan in de rij. Nooit. Dat ga ik ook nooit meer doen. Dat ga ik ook nooit meer doen, nee. Oh, komt er net zo, zeg maar, die vanille aan, weet je wel, terwijl je wat open. Oh, ja, precies. Eet smakelijk. You too. En zo hoor je het trouwens te eten. Mm. Dus die crème brûlée smaakt gewoon echt als een soort van Kinder Bueno. Het is echt zo spang. En ik heb nu net de helft op. En het vult echt goed. En die croissant. Kijk hoe luchtig. Als je hier niet hebt gegeten als je in Parijs bent, dan heb je echt gemist. Dan kan je even die pina chocolate laten zien. Kijk dan. Oh my god. Dat is toch ongelooflijk. Wij eten echt lekker, man. Mm-hmm. Op onze laatste dag is het echt goeie. Maar er komt nog meer, er komt nog meer. Mijn avocado toast is arrived. Kijk dan hoe lekker het eruit ziet. Volgens mij hebben we te veel besteld, maar geeft niet, we zijn hier nooit. Hè? Hè, wat? Ik zei, volgens mij hebben we te veel besteld, maar we zijn hier nooit, geeft niet. Maakt allemaal niet uit. Super span. Kijk dan. Kapot veel avocado op. Ja, echt lekker. Oh my god, ik ga eten. Kijk dan. Looks like something else, hè? Het lijkt op een verbrande komkommer. Of een drolletje. Maar het is een? Een vanilleboon. Vanilleboon. Nou, snij je maar even open dan. Wauw. Kijk dan. Heaven, echt waar. Ja, eet het maar lekker op. Sowieso. Ik kan nog steeds niet geloven dat wij binnen zitten. Maar super gezellig. Echt waar. Lekker muziekje grappig. Ja, heerlijk. Echt.
Het zit echt propvol gewoon. Het is zo goed dit eten. Oh my god. We zullen jullie zo meteen laten zien hoe je deze vanille bean moet maken. Heerlijk. Nou ja, niet dat je het na kan maken, maar hoe het gemaakt wordt. Ongelooflijk, echt waar. Dit eten hier, dit moet je echt een keer proberen. Het is wel prijzig, maar... Zo'n croissant is al 5, 6 euro. Een croissant is al 5, 6 euro. Oh, een chocolade croissant. Ja, maar het is het echt waard. En deze vanille bean, dat is echt zo lang. Ja. Veel lengte van het bordje, 18 euro. Oh my god, is dat 18 euro? Ja. Maar weet je wat het is? Het is de prijs waard. En wij zijn ook niet elke dag in Parijs, dus... Ja. Hij heeft er gewoon nog één besteld, hè. Kijk hoe groot het is. Kijk. Echt jammer dat je op film niet echt goed kan zien hoe groot het is, maar het is echt. Het is echt groot, hè. Kijk, je mag. Kijk mijn hand. Check hoe laag is. Het is echt mooi. Ik zal het even goed voor jullie laten zien. Kijk, wat een kunst is dit ook gewoon, hè. Ja. Ja, echt. Eet smakelijk. Nog een keer. Goed, nog een keer. En mijn latte macchiato is nog steeds warm. Het is nog steeds warm. Wil je natuurlijk een leuk croissant door in het midden? Oh my god. Chocolade open. Chocolade, ja toch? Heftig. Bam. En ook dus, heftigheid. Ja, je ziet het soms echt. Soms zit nergens anders cafeïne. Nee, totaal niet. Oké. Okay. Is de prijs waard, hè? Ik zeg het nog een keer. Het is de prijs waard. Ja. We gaan weer naar beneden. Dylan heeft tafeltje geregeld, gewoon aan de deur, oké. Okay. Gekke shit, man, echt waar. Oké. Okay. Zullen we nog een koekbodempje mee? We nemen die hele kar mee. Nou, kijk, dit is het. Ja, zo weglopen. Zo naar buiten lopen. Met die kar. Oh, die zijn vergeten, die roken. Wat bedoel je? De au pain. Oh, jij loopt dan? Ja, ik, anders kan ik het. A bientôt. Au revoir. Thank you so much. Merci, thank you. Thank you. Have a nice day. Merci, bye. Geloof het of niet, we hebben 85 euro betaald. Het was het echt waard, hè? Het is die 85 euro waard. Je denkt zoveel voor ontbijt. Het is het waard. Het is het waard. Dit is waar ik het over had. Oh, langzame inzoom. Maar La Durée, waar je die lekkere macarons, tenminste, dat zeggen de mensen die het hebben gegeten. Die zeggen dat je daar lekkere macarons. Macarons? Nee, macarons hoor. Nee, Macron is de president. President Macron. Wat is het dan? Macaron? Macarons. Oh, jee, ik zeg het. Als je macarons zegt, dat is de president. Ja, sorry, macarons. Macarons. Die zeggen dat je lekkere macarons kan eten, maar dat gaan wij de volgende keer doen wanneer we hier zijn. We hebben alles al uitgestippeld en zo, dus jullie gaan het meemaken. Dus vergeet niet te abonneren, want dan ga je het ook meemaken. We hebben net de Eiffeltoren gezien op 300 meter hoogte. Niet normaal. En nu is het tijd voor een bakkie koffie. Heb je nog een pretzel erbij genomen? Ja. Lekker hoor. Twee koffiepapiers. Pretzel erbij. En nu is het tijd voor de boottocht. Nou mensen, we zitten aan boord van een boot. En dit is wat wij hebben. Wat is dit eigenlijk? Champagne. Oh, wauw. Champagne. Nou, proost. En wat heb je nog meer? Even een flesje water erbij, hè. Flesje water. Okay. Om te spoelen. Lekker. Nou, geniet ervan. En een mooi uitzicht. Dames en heren, wij zijn weer onderweg naar huis. En we hebben echt energie nodig. We hebben zoveel activiteiten gedaan. We hebben energie nodig. We hebben energie nodig. We hebben zoveel activiteiten gedaan dat dit wel mag. We hebben 4:03 te gaan. Totdat we thuis zijn met tussenstops. Dus eigenlijk zijn we... Er staat 23:22, maar ik denk dat we om 12:00 thuis zijn. Dus dat gaan we nu even nuttigen. Ja, dat was het. Doei! Dus ik zal jullie nog laten zien hoe die vanilla bean is gemaakt. Kijk het. Echt magie gewoon. Het is zo lekker, hè. Het is echt wauw. Food porn. Het
is gewoon... De cacao die dan verbrand is. Ja. Dat die het zo brandt. Dat is echt belangrijk. Het is gewoon kunst wat hij maakt, hè. Het is echt niet normaal. Dat hadden wij gegeten. Oh my god. Maar dit is echt... Echt kunst, man. Het is echt niet normaal. Je moet even zijn Insta checken. En kijken wat voor kunst hij allemaal maakt. Want het is echt... En als je die Insta gecheckt hebt, ga er daarna ook gewoon naartoe. Ja, je moet er echt naartoe gaan. Het is echt waard. Het is de moeite echt zeker waard. Het is het echt, echt waard. Niet normaal. Ja. Wij zijn op dit moment in België, mensen. In België. En we staan bij de Burger King. En met die Sony, dan kan je niet echt zien of je aan het filmen of niet, hoor. Maar nu wel, dat hele ding is uitgeschoven. Dankjewel. Chappen. Onder een lekker genot van jazzmuziek. Wat hebben we allemaal in de aanbieding? Nou, het was niet in de aanbieding, maar het zit wel in onze zak. Een crispy chicken. Die is voor moi. Voor jou. Kipnuggets, 4 stuks, denk ik. Klopt, voor jou. Ja. Yeah. Een mayonaise iets. Oh ja. Curry mango saus. Ik heb gekozen voor de curry mango saus. Die heb ik nooit geprobeerd, dus ik dacht, waarom niet? Why not? Voor de nuggets. En hier ook wat wings. Oh ja, dat ruik ik. Dylan heeft hier lekkere wings. Hot wings. Hete wings. Chicken wings. Chicken wings, chicken wings. En wat heb je hier nog? Loaded frieten. Dus met de sausy en... Sausy en gebakken uitjes. Lekker. Mag ik ook proeven? We hadden wel echt honger. We moeten nu aan het eten zijn. Ik wilde eigenlijk eerst een long chicken, maar die crispy chicken is wel lekkerder. Dat komt echt door de tomaat, want ik had echt zin in tomaat. En dan had ik een frietje geprobeerd. Ik dacht, oh lekker, spam. Saus eroverheen met uitjes, maar dan is het een kaassaus. Nou, vreselijk. Niet voor mij. Helemaal belabberd. Zien we eruit. Tenminste, ik dan. Voor mij zie je nu. Die mango curry saus is voor de nuggets. Ik ben echt benieuwd. Ik ben sowieso iemand van het proeven wat ik niet ken, toch? Dus daarom heb ik ook voor deze saus gekozen. Oh, ik heb echt veel curry gewoon. Het is gewoon een beetje, ja, sowieso. Wat deed je nou? Weet je dit? Ik proef die mango wel. Ja, je proeft beide wel heel goed. Je proeft curry en je proeft mango. Ja, gewoon saus hoor. Ja. Ja, als je van apart houdt. Soms is curry heftig toch maar. Mm-hmm. Die mango maakt het hierin even mild. Wil je het nuggets? Do you want chicken? Ja. Why is the chicken funny? Because! Dat ken je toch? Oh ja. Oh ja. Ik dacht als je me die liet zien, ja. Als je hem, of als ik hem bewerk met die kleur. Krijg ik er nog één? Ja. Kip in het zakkie. Dan?
die saus was geslaagd. Is wel lekker, hoor. Ja, goed. Toen we in de Burger King waren, zeiden we, oh, we gaan onderweg gaan met eten. Eindstand zitten we gewoon nog hier te eten. Want inderdaad komen we aan, 11:45 komen we aan. Ja. En nu komen we 11:50 aan, thuis. Aha. Gelijk naar bed. Oh. Ik wil even douchen. Ja. Nee. Oh, die tas, ja. De fly. Had ik dat ook gefilmd, die fresh? Ik weet niet of ik dat gefilmd, maar deze hadden we ook gekocht. Nee, was niet bij de Lidl, dat was bij Ouchan of zo. Ouchan. Ja, het winkelcentrum waar we waren. Pardon. Let it go. Zie je in aflevering 1. Let's go. Mijn dame! We kunnen gaan. Closing. Wat? Ja, maar echt. Die achter. Jij gaat even drinken natuurlijk.